Mogen we je wat vragen? Goedemorgen. Hallo. Kunnen we even een broodje maken? Ja, vertel eens. Nou, Vertel. praten we Limburgs of Nederlands? Nederlands alsjeblieft. Nederlands. Wat is SOCAS? Dat is een stichting die rondvaart met zwakzinnigen en gehandicapten. Mensen met een beperking. Mensen met een beperking. Ja. Sorry. Nou, hallo allemaal! Hallo. En wij zijn van Stichting Wigwam en wij organiseren vakanties voor gezinnen met een kind met een beperking. Oh, dan denk ik bij mezelf, jullie gaan ergens in een wigwam zitten. Ja, dat zitten we ook. Alleen vandaag zijn we op expeditie over het water. Hallo. Wie is dit? Wie is dat? Handen! Killen attack! Ja, nee, ik was er al bang voor. Die gaat altijd mee zeker? Die gaat altijd mee, ja. Ja, En dus vandaag hebben jullie een wigwam op het water? ja eigenlijk wel. Ja, we zijn op expeditie dit jaar. Dat klinkt heel stoer. Ja, dat is ook heel stoer. Ja. Ja. Dat is een beetje Robinson, overleven. Nee, wij zijn echt, wij moeten van het eiland heel afkomen. Wij Ja. zijn heel gestrand op het eiland. En we moeten zien te overleven daar totdat we weer naar huis kunnen. En waar is huis? Ja, dat is door heel Nederland. Het is voor iedereen anders. Dus uit heel Nederland kunnen mensen zich aansluiten bij Bij Wigwam? Stichting Wigwam, ja. Oké. En doen jullie het hele jaar door Alleen in de activiteiten? vakanties, in de schoolvakanties. Oké. Dus nu is de zomerperiode. Wij zijn de laatste week. En in de herfstvakantie draaien we dan weer opnieuw een week. Ja. Ja. Je bent net een klein geitje. Oh wacht, nu weet ik het weer. Dat is, hoe heet die ook alweer eens? Oh ja, ik weet even de naam. Ik weet de naam. Huggy Wuggies? Hoe? Ja, ze worden als knuffel gebruikt, maar eigenlijk zijn ze Ze zijn best wel eng ze volgens zijn best wel mij, ja. creepy, ja. Ja, volgens mij hoor. En kinderen vinden ze te gek. Ja, Ja, Ja. ik snap er geen reet van. ik ook niet. Ja, ga je me nou knijpen? Je moet wel lief zijn voor mij, hè? Ik ga, Dan ik ga- kom eens hier. Sanne, ik ga jou ook niet knijpen, want knijpen, daar kan ik niet zo goed tegen. We willen geen huilende presentator op tv, hè? Ja, je kan het er ook uitknippen altijd nog. Eigenlijk ben ik maar een watje. Hey, hoeveel mensen met beperking zijn er aangesloten bij Wigwam? Ja, maar eigenlijk kan je als gezin ieder jaar opgeven om op vakantie te gaan op een van onze locaties. En dan zal het hoofdkantoor kijken of jij ook op die locatie terecht kan en of dat qua niveau van de kinderen in die week ook past. En dan word je eigenlijk uitgeloot om op vakantie te komen. En wij hebben nu deze week 8 gezinnen en 9 kinderen met een beperking. En jij werkt Ik ben fulltime? projectleider bij Stichting Wigwam, dus ik offer eigenlijk mijn vakantie op Nee. om vrijwilligerswerk te doen. Ja. Maar dat doen we allemaal hier. Alle vrijwilligers die komen eigenlijk volledig uit goede moed meehelpen. Ja. Om hun een leuke vakantie te geven. Dat is toch wel cool, of niet? Tof. Ja, Ja, wij hebben Captain Siem hebben wij vandaag ja mee. ik zag het al. Ja. Ja. Siem en die man die als 2 druppels water op hem lijkt, dat is Ja. Luke, dat is zijn vader. Ja. Die is een beetje prettig gestoord. Oh Dus, ja. Zie, daar staan wij ook allemaal, dus je kan erbij hoor op de boot. Luke, kent ze misschien heel even nog de begintune laten huren? Ken dat snel? Want eigenlijk, jullie zitten op de drijvende Wigwam, wij zitten eigenlijk op de, wie zegt dat nog, de loveboat? Wie kan, ja kijk, dat maar let op. Nee, wacht, het Duurt dat even, nou dan klets ik nog even door. Hoe heet je trouwens? Ik heet Gwen. Gwen. Ja. Wanneer ga je dan wel op vakantie, Gwen? Ik ga toevallig dadelijk in september nog op vakantie. Oké. 2 weken. Maar dat zijn de laatste vakantiedagen die ik over heb. En dan ga je ook op expeditie dan? Ja, ik ga dan op expeditie naar Ierland. En dan alleen maar met mijn vriend. Dan mag hij me nog even zien af en toe. Oké. En jouw vriend vindt dat oké? Ja. Ja? Ja. Ik zeg gewoon, ik verlaat je voor een week. Dan zoek ik je maar uit. En wat doe je de rest van het jaar? Ik zelf werk bij een zorgverzekeraar. Maar ik heb hiervoor altijd in de gehandicaptenzorg gewerkt. Oké. Oh, dan ben je een waardige expeditieleider. Ja, sowieso. Sowieso. Hey, en even kijken, willen alle vrijwilligers even een handje opsteken?
Oh, dan, maar jullie zijn... Jij bent een boef, hè? Ja. Zo hoort het niet, dus dat scheelt al. Anne, jij offert ook je vakantie op? Ja, lief hè? Nou, ik vind het super lief. Ik vind het liever dan lief. Want waar woon jij in Nederland? In Den Haag. In Den Haag. Ja. En jij? Ik woon in Breda. In Breda? Ja. En jij? Steek. Waarom? Ah, jong! Ach ja, Echt? zeker. Ja, zeker! Limburg is drinkwater. We hebben een Schenk aan boord. En een Schenk. En een Schenk. En jij? Nunum. Nunum. Ooit het leukste dorp van Limburg, hè? Ja. En jij? Naaldwijk. En dan heb je haar nog, Naaldwijk. die ben je vergeten. Enkhuizen. Enkhuizen. Heb je ze dan allemaal gehad? Nee, Zwolle nog. Ja, ik kom uit Zwolle. Zwolle. Leuke stad. Heel Nederland. Nog niet zo lang geleden geweest. Heel gezellig. Goed zo? Sorry? Goed zo? Ja, vind jij ook zeker, hè? Ja, zeker. Ja. Kom nog eens langs. Hey Schenk, Ja, wie ben ik bij de stichting gekomen? 3 jaar geleden ongeveer. Via een goede vriendin van mij die daarvoor werkte. Oké. En die heeft gevraagd of ik dat ook een keertje wilde doen. En dat is goed bevallen, dus dit is nu de 3e keer. Dus het 3e jaar op rij. Ja. Ja. En hoe gaat dat dan? Moet je je inschrijven bij de stichting? Je kan je als vrijwilliger op de website kun je je aanmelden via stichtingwigwam.nl. En dan kun je zelf aangeven wanneer jij beschikbaar bent om uit te helpen in een vakantie. En dan bellen wij als projectleider je op een gegeven moment een keer op van hey, leuk dat je komt uithelpen. En dan spreken we alles door wat belangrijk is voor die week. Hoe lang zit jij er al bij? Ik zit al bij Stichting Wigwam sinds dat ik 16 ben, dus dat is nu 15 jaar geleden. Wow! Ja. Dan ben je echt dan hoor je zo ongeveer bij het Wigwam Ja, ik hoor bij het meubilair, ja precies. Ja, stiekem slaap ik gewoon het hele jaar in die wigwams hoor, maar dat weet niemand. Dus dat is een, En hoe heet onze vriendelijke vriend hier in de rolstoel? Bas. Oh, leuke naam Bas! Ja. Ja, ik heet ook Bas. Waar kom jij vandaan Bas? Hilversum. Hilversum. Uit Hollywood. Ja, zeg mijn neef altijd, die komt ook uit Hilversum. Hey, hoeveelste keer ben jij op pad met de stichting? Weet je, is ook al een doorgewinterde wigwam en Ja. hij was. Ja. Hij is een veteraan Ja. onder ons. Ja. Ja. Vaker dan de projectleider? 15 keer? Nee, dat nog niet volgens mij. Nee. Oké. Maar hier kijk je wel naar uit? Ja. Zeker. Het is vaak de enige manier waarop ze op vakantie kunnen. Ja. Cool man. Ja. Ja. Heb je die sokken zelf uitgezocht? Mijn moeder. Ben je moeder daar dankbaar voor of niet? Ja, die zoekt altijd leuke sokken uit. Oh, jij bent van de leuke sokken? Ja. Ja, nee, helemaal cool man. Wat staat er nou de rest van de dag op het programma van de expeditie? Vanmiddag gaan we eiland bakken. Dus we gaan zelf onze eierkoeken versieren als eiland. En daarna kunnen we ze opeten. En vanmiddag hebben we een blote voetenpad zelf gemaakt. Als een soort van prikkelcircuit. Bas, dan met moeten die allemaal- sokken uit hè? Ja, dan moeten Oké. wel de sokken uit inderdaad, zodat je echt de verschillende structuren kan voelen. Hoe leuk is dat? Ja. Moeten jullie ook zelf vuur maken en eten zoeken en zo? Ja, we hebben toevallig gisteren ons eigen kampvuur gemaakt. Nadat we 's ochtends zijn gaan vissen om ons eigen eten inderdaad te maken. Ja. Nee. Ja, Echt? Ja, echt. En jullie hebben ook wat gevangen? Ja, het Sardientjes was in wel blik? een beetje karig moet ik zeggen dit jaar. Oh. Het was, ik denk dat er maar een stuk of 20 vissen zijn gevangen dit jaar. Hey. Ja, hij had maar 1 vis gevangen. De vorige keer had ik 13 vissen. Ze hadden meer voor zichzelf gevist dan dat ze ons hebben onderhouden. Wie? Ja, de deelnemers. Wat heb je met al die vis gedaan, Bas? Niks. Niks? Nee, die vissen waren niet bijten. Oké. Ja, maar die ene vis die jullie gevangen hebben, daar kon je ook geen vissoepje van maken of zo? Ja, wel hebben we gedaan boven het kampvuur s'avonds. Ja, met een muziekje erbij, drankje. We hebben Marshmallows mee? kokosnoten kapot gemaakt voor een drankje en dan is het drogen eruit. Dus ja.
En dat is allemaal waar wat je me nu Nee. vertelt. Ik ben wel overtuigend. Nee, hè? je leeft wel in de bubbel, Ja, hè? zeker. In Ja, de nee, ja. expeditiebubbel. Ja, het is wel echt als je een week lang hier volle poelen je energie hebt gegeven, dan moet je daarna wel weer wennen aan de echte wereld, moet ik zeggen. Ik ken het. Ja. Ik ken het. Ja. Maar Ik ook, wil eigenlijk het hele jaar wigwam. En ook een wigwamlied hebben we ook. We hebben ook een wigwamlied, ja. Ja, maar volgens mij op deze boot ben ik de enige die hem fatsoenlijk kent. Ik ook. Zijn ze koor. We hebben ieder jaar een wigwamlied, en wat te maken heeft met ons thema. We hebben ieder jaar ook een ander thema. Is dat, Mitch, is dat iets misschien voor aan het einde? Ja? Wanneer is het einde? Hoe lang ben je van plan om nu. nog met ons te praten? Volgens mij nu. Over een half minuut. Dus je moet nu beginnen. Begin nu met een wigwamlied.